Deze komkommer die in de supermarkt ligt, kennen we allemaal. Maar in het dierenpark groeit er nu een speciale variant. Je kan er bijvoorbeeld een heerlijk soepje van maken. Maar wat veel mensen niet weten, is dat je er ook mee in bad kunt. Dit is nu onze sponskomkommer. En als wij deze te drogen leggen, dan hebben wij met ongeveer 3 weken een heerlijke badkamerspons. Wat we dan krijgen is een geheel gedroogde komkommer met een droge schil eromheen. En als we hem omdraaien, dan zie je hier al de spons in zitten. Dus het vruchtvlees wat ertussen zit, dat is opgedroogd. Dus de vaatbundels die blijven over. De schil die halen we er vanaf en dan is dit wat je overhoudt. Dus dit is de bundel met vaatbundels van de komkommer. En uiteindelijk zou die zo in de winkel terechtkomen. De eerste komkommers zijn in augustus gedroogd. De sponsen zijn allesbehalve lekker zacht. Ja, deze is nu nog hard, maar als je deze onderdompelt in water, dan wordt hij weer flexibel en relatief zacht. De bladeren van de boom gaan als voer naar de apen en de komkommers worden de sponsen. Tot grote verbazing van de medewerkers, want de boom is in de kas geplant als experiment. Omdat het een hele leuke plant is om te zien en omdat heel veel mensen die weten niet dat dit afkomstig is van een komkommer. Het dierenpark heeft inmiddels al tientallen sponsen. Ze denken erover na om de badsponsen in hun winkel te verkopen. Best lekker zo'n soepje van een sponskomkommer. Bert, laat jij het bad even vollopen? Ja, gaan we doen. Gaan wij lekker in bad.